Mijn naam is Batteraf en we zijn in de stad om lui te interviewen. Mijn eerste keer, maar voor alles is de eerste keer. Leek me gewoon leuk om lui te ondervragen, ganz nieuw voor mij. Ik weet ook niet wat ik ga vragen, maar het zal vast vanzelf komen. Ik ga op zoek naar lui. Goedemiddag meneer, mijn naam is Batteraf. Wat is uw naam? Jadoul, Fernand Jadoul. Dat is een hele mond vol. Onlangs was deze muur stuk, deze hebben ze gerestaureerd. Wat vindt u van het eindresultaat? Deze muur is niet stuk geweest. Het is de muur die 90 graden hierop staat. Ik had u ook wel eens op stap hier in Maastricht. Eerste keer. En, wat vindt u ervan? Leuk stadje, leuk dorpje. Dorp? Ja, leuk dorpje. Alright, I'm standing here next to... What's your name? Atman. Nice to meet you, my name is Batteraf. Did you heard about this wall? This wall was broken and they repaired it. Yes, it's good. Isn't it beautiful? Yeah. Yes, beautiful. Yeah. Do you want to say something else? Yeah. Alright? Okay, yeah. Alright. Thank you very much. Okay, thank you. Dit is mijn eerste interview trouwens. Hebt u nog tips? Ja, zoek de juiste plek als u ergens over wilt praten. Want ik kan wel met de paus willen praten, maar als ik in Moskou sta, dan sta ik toch verkeerd. Dan moet ik in Rome zijn. Ja, moet ik dan ook minder intelligente mensen uitzoeken dan u? Nou, u bent zelf heel erg intelligent, dus ik had verondersteld dat u de plek had gevonden. Helaas. Is het een beetje lekker? Ja, veel lekker. Een beetje of heel erg? Heel erg. Het is tenslotte zomer. Is het zomer? Ja, de zon schijnt toch wel eens. Wel eens ja, maar vandaag is het een beetje... Wel mee. Valt echt wel mee. Het is best wel warm geweest. Ik hoor dat jij niet Maastrichts bent. Nee. Brabant, Eindhoven. Ah, dat is ongeveer hetzelfde hè? Ongeveer. Maar dan helemaal anders. Nou, valt wel mee. Jullie kunnen beter carnavallen. Dat dacht ik. Dat dacht ik. Wat is jullie relatie met elkaar? Vriendinnen. Al heel lang? Ja, maar ook achternichtjes. Ook achternichtjes? Ja. Ook al heel lang? Ja. Als jij nou eens iets mocht veranderen aan je achternichtje, wat zou dat zijn? Ja. In de gezicht of gewoon alles? De neus? Wat vind jij daar nou van? Ja, dat is haar mening. Wat zou jij aan haar willen veranderen? De neus. Misschien kunnen jullie wisselen. Ja, we zijn eigenlijk op zoek naar mensen die de vraag willen beantwoorden. Wat is uw diepste geheim? Dat zeg ik je niet. Jij bent de Smit. Geheim van de Smit? Wie is Smit? Geheim van de Smit? Jan Smit? Nee, gewoon dat is een spreekwoord. Een spreekwoord? Ja. Ik heb er nooit van gehoord. Is dat raar? Dat is heel lang, bestaat heel lang. Nou, ik heb gehoord dat onlangs deze muur kapot was. Deze hebben ze gerestaureerd. Is mooi gelukt, vindt u niet? Nou, eerlijk gezegd, deze is toch niet pas gerestaureerd, hè? Ik dacht dat die... Daar, hè? Die dan. Oh, staat die daar? Ah, oké. En daar zijn ze nog steeds mee bezig. Dat is nog niet klaar, hè? Dat gaat nog heel lang duren, hoorde ik gisteren toevallig. Ah, oké, dus dat is helemaal niet deze muur. Met je komt dus ook naar het concert, Batteraf, op Friedhof of... Nou, concert, dat zei me niks eigenlijk. Ja, dat is eigenlijk ram uitverkocht. Je zit de enige die dat niet keurt eigenlijk. Dat zou zo kunnen, maar wie is dat dan? Dat moeten we nog plannen. Ik ben echt van het laatste moment van die dingen aan regelen en zo gaat het allemaal. Wat vinden jullie er nou echt van dat hier elke nacht jongeren op de trappen plassen?
Welkom bij een nieuwe aflevering Afspreken bij de klok. Met de vraag, op wie zit jij aan het wachten? Op wie is zich te wachten bij de klok? Niemand. Ja, we doen altijd een high five op het eind. Is goed? High five? Nee, ik high five gewoon. High five. Bedankt hè? Ja, hetzelfde. Hoi, hoi, hoi. Nee, zeker. Ga weg. Ja, zo ja. Je kunt mij misschien ook een vraag stellen. Stel mij eens een vraag anders. Ja, volgens mij heb je toch al eens op de televisie gezien, kent dat? Dat kan. Ik zit wel eens op de televisie. Ja, juist hè. Het zit wel lekker. Ik heb zo'n hele dikke. Je kunt ze nog perfect op zitten. Ja. Wanneer heb jij voor het laatst gepaard? Gepaard. Maar wat? Even een andere vraag. Wat is die diepste geheim? Ik heb geen geheim. Wat is die pincode? Ja, dat is een geheim, ja. Welke machines nog de groetjes doen aan iemand? Nee, dat is niet hij. De wortel van 24, dat is wel, maar dat betekent een keer 9, dat is 3 keer 3, 4 keer 4 is 16, 5 keer 5 is 24. Maar 24 dat wil weer met een komma gaan werken, dus dat is wel ja. Maar ik ga wel misschien heel erg goed, als je goed op de straat als je het doet. Iedereen dat allemaal, ik ga allemaal.